Welkom bij Pelemaas TV. Afgelopen zondag werd in Leunen de zogenaamde Trimtuin officieel geopend. Dit project dat sporten en bewegen voor iedereen toegankelijker moet maken, is door een aantal vrijwilligers en leden van de KBO uitgevoerd. Het initiatief wordt binnen de gemeenschap breed gedragen. Ondanks het koude weer en een spatje regen was de belangstelling voor de ingebruikname van de Trimtuin behoorlijk. Vele inwoners van Leunen hadden de moeite genomen om hierbij aanwezig te zijn. Een trots gevoel bij de initiatiefnemers. Jazeker, wij zijn hartstikke trots. Ik niet alleen, maar de hele werkgroep. En ik denk de Dorpsraad met ons. Wij zijn helemaal trots dat het zo gelukt is en dat zoveel mensen hier aanwezig zijn vandaag. De Trimtuin is eigenlijk het trapveldje tussen Albionstraat en Vullingstraat. En daarop zijn nu enkele beweegtoestellen geplaatst. Een prachtig initiatief met een lange geschiedenis. Het initiatief is ontstaan omdat we met z'n tweeën wandelen hebben opgepakt voor senioren hier in Leunen. Dat is inmiddels nu 5 jaar geleden en iedere week wandelen wij nog met 40, 50 senioren. En ja, zo is dit eigenlijk ontstaan. Het sociale contact, het bewegen wat belangrijk is. Vandaar dat we dit zo opgepakt hebben. Het resultaat mag er in ieder geval zijn. En na de gebruikelijke speeches werden de toestellen getest door de gedeputeerde, de wethouder en de dorpsraadvoorzitter. Ik zie nog geen zweetdruppeltjes. Nee, dat klopt ja, maar ik ben hard aan het oefenen, dus ik denk dat ze gaan komen dadelijk. En wethouder, begint het al een beetje te branden in de benen? Ik begin al te branden, ja. En de kuiten voel ik al. Na dat rondje van vanmorgen is dit misschien toch net iets te veel. U bent trimmend hier naartoe gekomen? Nou, ik ben niet trimmend hier naartoe gekomen. Ik heb vanmorgen al mijn gebruikelijke rondje om de singels gelopen, dus gerend. En dus voel ik het wel al een beetje, nou ik hier die bewegingen maak. Ik zie nog steeds geen zweetdruppeltjes. Nou, we gaan eventjes een tandje harder. Binnenkort volgen alle andere dorpen met zo'n tuin? Oh, dat weet ik niet. Als ze voldoende slagkracht bij elkaar krijgen om dat te realiseren. Ik denk dat het vooral verdienste is van de dorpsraad en van de mensen, de werkgroep Trimtuin, die vooral zijn ontstaan uit de KBO om tot dit initiatief te komen. Die hebben allemaal de schouders eronder gezet. Zijn 2 jaar aan de gang geweest om te leuren en te werken, om te kijken of je het geld en de plannen bij elkaar kunt krijgen. Dat hebben ze gewoon gedaan, dus dat hebben ze geweldig gedaan. Dus het is vooral eigen verdienste. Aanhouder wint. De aanhouder wint, precies, zo is dat. Mag ik u even wat vragen? Ja. Weet u dat hier een trimtuin geopend is? Nee, dat weet ik niet. Waar komt u vandaan? Venray. En is dit niks om iedere morgen even te gaan trimmen? Nou, iedere morgen weet ik niet. Je moet ook gewoon werken, dus... Maar in de weekenden dan? Ja, weekenden wel, ja. Een stuk of 6 toestellen staan hier nou en daar kun je een lekkere cooling down of een warming up gaan doen. Ja. Ja, nou dat lijkt me wel wat. Ja, eens een keer gaan kijken hier. Gaat u er nou zelf ook gebruik van maken? Ja, vanzelfsprekend. Dat is vanzelf. Ja, wij wandelen al wekelijks met senioren hier, dus we gaan dit ook gebruiken. Ja. Wethouder Jan Lonen opende maandag de 34 meter hoge reclamezuil langs A73. Samen met medewerkers die de reclameposters bevestigen en Harry Maassen ging hij naar boven en onthulde hij de advertentie voor de Pinkster Races. Het reclamedoek hing er al op, Venray bloeit. Maar ik ben zelf nog even naar boven geweest met een paar andere mensen. Dat was heel leuk, een heel mooi uitzicht, fantastisch gevoel. Wat hebben jullie precies gedaan? Wij zijn met de hoogwerker naar boven gegaan. We hebben even gekeken hoe het doek daar hangt, of het goed hangt. Genoten van het uitzicht daarboven, wat foto's gemaakt en daarvan genoten samen. Wel, na jaren van discussie staat hij er eindelijk. Dat klopt. Er werd al langer over gepraat om een tweetal bakens te maken voor Venray rondom de bedrijventerreinen. Ik weet niet precies hoe lang het was, maar ik heb zelf gezegd van het moet er nu maar een keer van komen. En de eerste staat er nu en de tweede aan de zuidkant van Venray die volgt later dit jaar. Het is een kolos met flinke afmetingen. Hij is heel groot. Het is echt een trekker. Het is echt goed in het zicht. Hij is 25 meter hoog aan de benedenkant en 34 meter bovenaan. Dus hij is goed in het zicht. Waarom is er gekozen voor deze afmetingen en niet voor een kleiner of een groter exemplaar? Nou, dat past ook wel bij de schaal van de omgeving hier. Hè? De snelweg, goed zicht. Of dit een echt grotere is in relatie tot andere masten, dat weet ik niet. Deze passen goed in de omgeving. Nu is er een advertentie van Venray bloeit te zien. Wat is het idee voor de toekomst?
Nou, hij wordt commercieel geëxploiteerd, de mast. Alleen hebben wij als gemeente Venray gezegd dat wij daar ook ons deel op willen kunnen brengen. Dus dat wij er ook een stukje voor Venray reclame mogen maken. En dat gaat ook gebeuren. Alleen we moeten even de juiste afspraken erover maken, want één kant van de mast komt een LED-scherm erop te hangen. Dus met echt bewegende of met beelden die je regelmatig kunt verversen. En daar willen we ook graag in meedoen. Wat is het exacte aandeel van de gemeente Venray in deze mast? Nou, we hebben er afspraken over gemaakt dat we er een vergoeding voor krijgen. En voor die vergoeding kunnen wij een stukje zendtijd, om het zo te zeggen, terugkopen. De bijna 1,5 eeuw oude windmolen Nooit Gedacht in Merselo staat komend weekend volop in de belangstelling vanwege de Nationale Molendagen. Dit jaar is aan dit jaarlijkse evenement een thema meegegeven: verhalen rondom de molen. Beide dagen is de molen te bezoeken van 11 tot 5 uur. Fietsvierdaagse Venray houdt op zondag 20 mei voor de derde maal een gezinsfietstocht van 35 kilometer in het kader van meimaand Fietsmaand. De tocht draagt de naam Venray Bloeit Fietsroute. Tijdens deze tocht kunnen de deelnemers genieten van de cultuur, kunst en natuur in Venray en omgeving. Ook wordt een bezoek gebracht aan Raceway Venray. De start van de fietstocht is op het Schouwburgplein in Venray tussen 10 en 2 uur. Afgelopen weekend was event in Kasteraai, een paardenconcours dat uit verschillende disciplines bestaat. Dressuur, springen en cross. Verspreid over 2 dagen starten er ruim 400 ruiters. Het waren samengestelde wedstrijden in Kasteraai. Ruiters van verschillende niveaus legden het spring- en crossparcours af en hielden hun paarden in bedwang tijdens de dressuur. De 8e editie van dit evenement had een speciaal tintje. Het bijzondere is met name omdat wij een internationale editie van gemaakt hebben. Er zijn er niet zoveel in Nederland, dus we hebben dit jaar de licentie aangevraagd bij de FEI. En uiteindelijk ben je dan afhankelijk van hoeveel internationale inschrijvingen krijg je. Je mag er 45 maximaal inschrijven. Nou, we komen dit jaar op een 8,39 geloof ik, dus we zijn heel tevreden met... dat is het speciale aan deze editie, dus het internationaal karakter wat hij nu heeft. Het maximum aantal inschrijvingen was bereikt. Meer dan 400 ruiters deden mee. Onder hen 40 buitenlandse deelnemers. Ze komen van België, Duitsland, Frankrijk, Nederland uiteraard, Duitsland. Uit heel Europa komen ze. De nationale aanmeldingen zijn niet regiogebonden. Nee, ze komen overal vandaan. Uit heel Nederland komen de aanmeldingen. Er zijn niet zo heel veel goede samengestelde wedstrijden. Dus het is niet zo dat je elke week een concours hebt. Je kunt de paarden ook niet elke week inzetten voor dit zware activiteiten. Dus nee, de deelnemers komen uit het hele land. Echt van heinde en ver. Dit jaar ontving de organisatie een CIC 1-ster. Zo'n waardering hangt af van het niveau en de naam van een cross. In vergelijking met het vorig jaar zijn er niet heel veel verschillen. Ja, nou er zijn meer inschrijvingen in de zwaardere klassen. Dus zo moet je het echt zien. Vorig jaar hadden we de Z-klasse, is dan de zwaarste klasse. Er is overigens niet zo heel veel verschil met de ster. Alleen je kunt nu internationaal punten vergaren. Maar dat is het grootste verschil, zou ik maar zeggen. De internationale kans die hebben om internationale wedstrijden mee te doen. Een van de deelnemers op zaterdag was Lotte List. De 14-jarige ruiter uit Twistheden had het druk 's ochtends. Eerst een proef dressuren, dan een parcours springen, dan naar de dierenarts, dan de crossroute rijden en dan weer naar de dierenarts. Ze was bescheiden, maar positief over haar prestaties. Nou, dressuur was een beetje slapjes en springen gewoon foutloos. En cross was de eerste keer, dus dat was ook heel goed. Haar Venrayse oma was erg te spreken over het resultaat. Hartstikke mooi. Die was Limburgs kampioen. Lotte rijdt iedere dag paard. Haar school houdt rekening met haar sport. Je krijgt een loodstatus en dan kun je vrij vragen wanneer je wil voor concours of zo. Over haar ambities is het duidelijk. Ja, gewoon internationaal en gewoon paardensport.
Bedankt voor het kijken. Graag tot donderdag aanstaande bij Venray in Bedrijf aan Tafel en zaterdag bij Pelemaas TV.